Ja, je kent het chill checkt al, dus houd dit vast. Joert, geven we bij een pin Nias Klandel om de challenge te doen. Ja, goedemorgen. Hey, wat ben je aan het doen? Lezen. Je hebt toch een maar chill check challenge. Weet je hem er iets van of weet je hem er nog niks van? Dan begin je 2 minuten, een slingermaatje en die moet zo lang mogelijk lezen. Dan gaat de tijd nou in. En de 2 minuten in, oké. Lekker knippen. 4, 3, 2, stoppen! Ja! Dan gaan we even een vlagje stellen. 5, 8, 10 vlagjes. Even een applaus jongens, kom op. Hoe heet de squallen? De Barten. Ja, hartstikke Barten. Nou, juf Manje had je al om het van chill check. Hartstikke goed. Dit is een trio. Die moet zo lang mogelijk wezen. Een vlaggetje moet je hem knippen. Plakband erbij. Oh, actie! Kom op. Actie in de taxi. Kom op, plakken met die handel. 2, ja, in, go, stoppen! Dan gaan we even de vlaggen tellen. 1, 4, 8, ja, en zijn er 25. Even een applaus van jezelf. Hartstikke mooi. Je hebt toch straks de Chill Check Challenge. Daarna kun je hem 100 pompjes verteren. En maar die pompjes kunnen je hem de chillste squallen van Friesland worden. Ja, en dan krijg je nog extra pompjes. Toch zo lang mogelijke slinger te maken. En je hem krijg je daarvoor 2 minuten. Go! Go, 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 go! Help mij nou maar plakken. Het is mij helpen mij te plakken. 5, gaan, 3, 2, 1, go! Stoppen! Ik denk echt dat dit de allermooiste slinger is die ik ooit zie. Tovervlagjes van Starren! Het feester! Inbarken, ben je me klaar voor? 3, 2, 1, go! Ontsluiten! Ontsluiten! Oké jongens, kom op! Knippen! 3, 2, 1, stoppen! Arvin, jongen! 50 vlagjes! 50 vlagjes! Hyper de piep! De hoogste score op nota is 50 vlagjes. We zijn nou installeerd. Je had er een heel soort zin in. We gaan het plakteam, we gaan het knippen, we gaan het touwteam. Ben je klaar voor je krijgt 2 minuten in de tijd. Get nou in! Come on! Zo snel mogelijk knippen we. Ja, huppakee. Hangen. Er liggen nog meer vlagjes op het groen, hè? Die maakt er tussen. 3, 2, 1 en stoppen! Oké, we beginnen eens even te tellen. 1, 10, 30 vlagjes. Dit is de Chill Check Challenge om een slinger te maken zo snel mogelijk in 2 minuten en bij zo volle mogelijk vlagjes. En dan maak je natuurlijk nooit de winnaar bekend maken en dat is CBS, het feester in Marken. Leuk dat je me al een keer hebt gezien en tot de volgende video.